missie van de Vito Venture Studio is het creëren van spin-offs op basis van Vito-technologie en Vito-innovaties. Concreet komt dat neer op de nadruk heel erg te leggen op het team. Wie gaat er mee naar de spin-off? Als dat iemand is binnen Vito, dan gaan we die alle kansen geven om zichzelf optimaal te ontplooien, om zo alle kansen te creëren binnen zijn eigen spin-off. Maar ook, welk team heeft die persoon nodig rond zich? De begeleiding van Vito is eigenlijk begonnen met een mini-bootcamp. Er werd bekeken hoe we eigenlijk van Immunspec een goede spin-off konden maken. Vito heeft daar geholpen door eigenlijk te gaan kijken waar onze eigen tekortkomingen zaten en om te kijken hoe we van het founderteam eigenlijk hoe we dat konden aanvullen. Los daarvan helpen we hen ook bij het opstellen van een businessplan, een financieel plan. Ik ben zelf eigenlijk in het Entrepreneur in Residence programma van Vito gestapt. En de Vito Venture Studio heeft ons geholpen om eigenlijk alles een beetje te optimaliseren en over te gaan naar een echt beginnend bedrijf. Gaan we kijken naar het product, de dienst, de innovatie of de technologie. Typisch binnen Vito is dat nog niet volledig marktklaar. Wat is daar nog nodig? Welke optimalisatie is daar nog nodig? Die stap kunnen we ook aanbieden binnen de Vito Venture Studio. We zetten daar een budget of tijd tegenover en op die manier kunnen zij dat dan zorgen dat de innovatie of de technologie marktklaar wordt. De dienst die we zouden gaan leveren vanuit Immunspec was iets dat we eigenlijk tevoren in een labo-omgeving deden, waar we in lage doorvoerstalen verwerkten. Dit moest uiteraard nog geoptimaliseerd worden om Immunspec te kunnen oprichten. Dus Vito heeft eigenlijk heel die eerste incubatiefase gesponsord en heeft ons ondersteund, heeft zowel de werkingsmiddelen voorzien als ook heeft tijd gemaakt zodanig dat wij eigenlijk die optimalisaties konden doen. Een heel belangrijk aspect, Vito richt die spin-offs nooit alleen op. We zoeken altijd externe investeerders om mee in ons verhaal te stappen. Samen met Vito eigenlijk hebben we een volledige pitch deck opgesteld. Daarnaast werd ook het financieel plan verder uitgewerkt en werd eigenlijk alles geoptimaliseerd aan die pitch deck. Niet alleen het voorbereiden van de pitch deck, maar ook gesprekken met hen hebben, coaching. Na elk gesprek met de investeerder zijn aspecten waar we de nadruk op proberen te leggen. En wij stappen, zeker in de laatste fase, als er effectief een investeerder gevonden is, meer in de schaduw en gaan vooral de focus leggen op de IP-afhandeling of andere legale afhandeling die dat er noodzakelijk is. Als de effectieve closing dan plaatsgevonden heeft, namelijk de investeerder stapt volledig in, Vito stapt ook volledig in, dan gaan we niet volledig alle lijnen doorknippen. We gaan nog altijd een klein beetje een levenslijn tussen de spin-off en Vito houden. Hoe doen we dat? Namelijk door middel van een zitje in de raad van bestuur. Daarmee kunnen we toch nog altijd advies geven en begeleiding geven aan de spin-off en echt hen met raad en daad bij blijven staan. Kijk, wat dat voor ons eigenlijk de meest cruciale ondersteuning was die we gekregen hebben van Vito. We zijn begonnen met die bootcamp. Dan daarna is er eigenlijk die incubatiefase geweest. Dan daarna was er die closing. Dus we hebben heel veel verschillende fases gehad waar we ondersteuning van Vito hebben gekregen. Maar wat dat voor ons eigenlijk het meest cruciale was, was die incubatiefase. Dat we eigenlijk in de Vito Venture Studio zaten en dat we echt ondersteund werden om echt het bedrijf op te richten.